Goeie, het is die 18 november, mooi dat je zorgen naar bient. Mooi joen aan tafel, schreeuw Geert Mak. Hij vernuwt hem hoe de Friese politici die net luisteren naar de protesten van het volk. Journalist Andries Veldman die heeft al een website, Liewaarders. En daar komt dan ook nog een glossy bij. En NOS-verslagjouwer Paulien Broekema die maken historische momenten mee. En wil dat nou oerbrengen op de jeugd. Oost-Berlijn aan het begin van de tweede historische dag. 's Ochtends al om 6 uur komen duizenden Oost-Duitsers bijeen aan de Bernauer Straße. Hier wordt voor hun oog een droom werkelijkheid. De muur verdwijnt. Het is 7:55, nog 5 minuten en dan heeft Berlijn er bij de muur een nieuwe grensovergang bij. Ja, er juist doen een lezing op het Bijzenode, het gymnasium. Hoe breng je nou jongeren die dit alleen van televisie kennen, hoe breng je dit nou bij, steeds historisch? Dit komt in mijn boek niet voor, maar wel grote momenten. Een oorlog, Tweede Wereldoorlog, komt in het Boshuis voor. En veel eerder in de tijd een zwarte bladzijde uit ons koloniaal verleden. Als ik de muur, aan mijn kinderen vertel, dan vertel ik bijvoorbeeld hoe ik daar de Fopo's zag staan. Die eerste ochtend. Fopo's waarvan je je afvroeg, wat hebben die gedaan? Die mannen die daar een beetje werkloos stonden. Waarvan ik dacht, hebben die ook die trekker over gehaald? Ja, ja. Toen iemand probeerde om over die muur te komen. Dat zijn dingen waarmee je probeert om geschiedenis over te brengen. Oké, bijzonder. Nou, ik zoek nou al bij die lezing wezen, want je helemaal te pakken. Ja, we praten even verder over skiernis en dan hebben we het over een andere belangrijke man die heel het verschiernis weet. Schreeuwen Geert Mak. Hij houdt een lezing in Skingen en het gaat dan onder over democratie en over de invloed die burgers nog uitoefenen kunnen op de oeriet. Ja, je wen je de helft van de tijd hier nog in Friesland, dus je volgt de politiek nog aardig. Wel een beetje. Het gaat erg over Amerika trouwens ook en over het soort dingen. Waar Pauline ja, dat is jouw lezing, maar laten we het eventjes toch op de regio hebben. Voor die democratie. Dus ja. Toch even de regio nou. Wie moet de discussie krijgen op het Nijsjoen? Ja. Mensen die mooi al leren inspreken op een joen. Ja. Heeft dat überhaupt nog zin in Friesland? Soms wel, soms niet. Alleen ik moet wel zeggen, ik zit hier nu al wel een paar jaar al en ik volg het wel een beetje wat hier gebeurt. Wel vaak met verbazing hoor. Ik dacht, die Friezen die zijn stevig en bij onder de Romeinen konden ze al zeggen wat ze wilden. En nee, het is een hele regenteske provincie. Ja, wat bedoel je ermee? Dat het een provincie is waar die bestuurd wordt op een hele ouderwetse manier, top-down, uiteindelijk. Andries, dat is de man, dat schreeuwt maar aardig wat jittek in de pennen, dat zit je zeggen. Dat is scherp. Nou ja, ik heb Mak ook regelmatig daarover horen spreken en dat herken ik, zeker. Ja. Maar zaterdag waren we bij de Verder Schurenlezing. En er zit een hele club met de top van Friesland, zal ik maar even zeggen, die te maken heeft met regionale media. En dan zit er toch een beetje leidzaam te kijken wat er gaat gebeuren. Men ziet de instituten ziet men verdwijnen. En men staat een beetje schutterend te kijken. Oké. Nou, daar wil ik wel even op verder gaan. Want er zijn dus nog mensen van de Wiemoen, onder oren, die knokken voor dat het net bij hun in de tuin komt. Ja, en vervolgens wel bij een oor in de tuin. In het buitenlandse zeggen, ja. Maar dat doen wij toch wel goed? Dat keert toch net een heel soort oorzond aan? Nee, ik denk met die windmolens is het gewoon een duivels dilemma. Ik denk voor iedere is een helse klus, voor iedere bestuurder. En in dit geval denk ik, zelfs het omgekeerde, misschien moet je maar, had men, maar dat is allemaal achteraf gepraat, die knoop maar moeten doorhakken en alle shit over zich heen krijgen. Want wat je ook besluit, het is fout. Dus geen democratie uiteindelijk? Nee, omdat in dit geval bijvoorbeeld, wat er gebeurd is door al die dorpen trekken, dat heeft binnen die dorpen zoveel ellende gegeven. En uiteindelijk is het hele plan gewoon ingetrokken. En ik denk dat men vooraf beter had moeten bedenken, we gaan niet op land windmolens zetten. We gaan het in het IJsselmeer doen ergens, weet ik wat weer. Maar opnieuw, de discussie hoort eigenlijk op nationaal niveau plaats te vinden. Is die windmolen, is het inzetten op zoveel windenergie met alle aantastingen van landschap, is dat wel een goed idee? Is het niet ook een subsidiefabriek die hier in gang gezet wordt? Dus, maar gek genoeg, bijvoorbeeld de centrale as, waar jullie nu net de hele serie over hebben, daar heb ik echt met open mond naar zitten kijken. Ik dacht, hoe is het mogelijk? En ik heb het niet over de verkeersproblemen in Bergen en omstreken, want dat is inderdaad de hel, dat moet anders. Maar richting Dokkum, dat je daar een vierbaansweg aanlegt naar een stad met 13.600 inwoners, daar valt je mond van open zodra je buiten Friesland bent. En
al die alternatieven zijn aangedragen. Alles wat er bedacht is. Het was gewoon de hakken in het zand. En daar was ik echt verbaasd over. Nauwelijks of geen concessie gedaan. Maar wel protesten, we zeggen nou echt de beelden Die weg. protesten, maar dat was alsof je, en dat is mij vaker gebeurd, als je in Friesland iets zegt van, is het wel zo'n goed idee, of zullen we dat wel doen, dan knikken ze allemaal en vervolgens is het alsof het in een emmer met modder gaat. Blop. En dan sluit zich het oppervlak weer. Dus maar dat luid is echt dus bestuurders doen precies wat ze in hun kop hebben vanaf het begin af aan. Maar het is en dat nogal is een wat je verschil zei, met hè? andere regio's. Echt waar. Ja? In Amsterdam kan ik 10 plannen noemen waarbij ook helemaal niet ideaal, van alles ook misgegaan, maar wel waar veel meer plannen zijn veranderd, gewijzigd. Als je alleen al naar de metrolijn kijkt, hoe ingewikkelde constructies zijn bedacht om toch buurten te redden, om aan brede bezwaren van de bevolking tegemoet te komen. Daar is echt heel erg hard aan gewerkt en zo'n centrale as, dat is puur hakken in het zand en prestige. Ik zal even deze De vrouw blauwe stad in Groningen, ook hetzelfde. Dat is wat jij nu ook maar is het echt weer wat de heer Magnus zei? Is het zo dat in Friesland de politici minder goed luisteren als SO's? Nou, Blauwe Stad dus, in Groningen. Ja. Precies hetzelfde verhaal. Iedereen die kennis had van de provincie zei, dat lukt niet, dat kan niet. Nou, kijk hoe het er nu voor ligt. Ja. Allemaal lege kavels. En er zijn meer van die voorbeelden. Ik kom dat in het Gooi waar wij wonen, kom ik het ook tegen. Oh, dus dat valt eigenlijk wel mooi. Dus die Friesen... Maar dat regenteske of dat luisteren naar, dat herken ik wel. Ik denk dat dat wel typisch voor hier is. Dat is typisch misschien wel voor het noorden. Ja, omdat mensen namelijk heel aardig zijn. Ja, en denken, nou, het zal wel goed zijn. Hè? Die burgemeester, het moet wel zo. De aardbevingen, de bevingen in Groningen. Ja. Groninger Bodembeweging, die gisteren zei, misschien moeten er wel 50.000 woningen worden afgebroken. Ja. Nou, en dat is nu pas sinds vorig jaar, het is verbijsterend, heeft dat een stem gekregen. Precies, en zou het in Amsterdam zijn gebeurd? Nou, dan was het 10 jaar eerder gebeurd, absoluut. Amsterdam-Zuid, scheuren in de muren. Ja. Nou. Maar er is eigenlijk sinds het boek van Gerard van Westerlo, Niet spreken met de bestuurder, is er niks veranderd. Een boek uit 2002, het is nog steeds actueel. Ja. Ja, ik denk ook wel dat... Maar wat is de rol, want ik wil even verder, want de rol, zit je media aan tafel? Heb ik al eens zijn, misschien in Amsterdam zie je het beter uit, de media. Is dat meer discussie? Daar wordt toch nog eens een keer geluisterd en er wordt nog eens een keer iets veranderd. En hier is het een kwestie, de hakken gaan in het zand en het plan gaat gewoon door. Wat ook heel slecht is voor het plan, los van dat het slecht is voor de politiek. Vaak wordt een plan gewoon beter, zo'n centrale as. Ik denk echt dat het alternatief van Better As, 4-baans, maar 2-baans Noord, maar dan ook een goede weg hoor, was veel beter geweest. En bovendien had je dan een groot deel van de tientallen miljoenen die je hiermee bespaart in die krimpgebieden kunnen besteden. Had je misschien wel een ziekenhuis kunnen behouden. Op een andere manier kun je dat geld veel beter gebruiken. Maar bovendien is het effect dat mensen die actie voeren denken, ik doe dit nooit meer. Ja. Het is enorm demoraliserend. Okay. En je ziet het in Leeuwarden ook, met de wijk Blitzaart, door Peter en Alsen destijds neergezet. Nou, daar is van alles mee aan de hand. Dan bouw je dus een nieuwbouwwijk aan de noordkant van de stad. Mm-hmm. Alle makelaars zeggen dat had je nooit moeten doen. De hoogste toren, de Achmea-toren, als je daar 's morgens langs rijdt, wat zie je dan? 14 verdiepingen waar geen licht brandt. Waar duidt dat op? Ja. Nou, we komen dan Blokhuispoort, bij die krijgt weer andere... Ik sluit even nooit, hè, want we scoren even naar die onderwerp. Want dat is de glossy van de Liewaarders. En dit is wel heel bijzonder. Ik hoop dat we het met schenken. Ik weet niet of de camera dat nou... Ja, ik dacht het even samen. Nou, dat is net heel druk te zien. Maar die ben alle hier foto's van. Dat is de binnenstad van Leeuwarden, de leegstand van de winkelpanden. Gefotografeerd door Jan Mellink. Hoeveel bent er? 55. Dat was afgelopen mei. Ja, dit komt in die nieuwe glossy. Ja. Takomweek is hij te zien. Liewaarders is bekend van de website. Nou, dit dus. Maar dit is een mooie poster voor Henk Dijnem om boven zijn bed te hangen. Samen met Janne Wietske. Die gaan 11 morgens denken van, ja, ik moet er wat aan doen. Oké, ik nog even een oren. Want we zeggen hier ChristenUnie voor vrouw Haga. Ja. En we zeggen een prostituee, maar klaarkomgarantie in dat ding zitten. Wat heeft er bij gebracht? Het is een mooie mix van wat er in deze stad gebeurt. Er gebeurt heel veel. En wij laten de achterkant van de stad ook goed zien. En wij maken altijd dingen, tenminste dat is mijn streven, om iets te doen wat anderen laten liggen of niet doen. Dus wij vullen aan en wij zoeken dingen uit. Ja, en dus dat Koen net op de website?
De website, dat is een heel apart verhaal. Je moet zeggen van, kijk, de website moet een blad ondersteunen. En zo zie ik dat. Een mooie mix. En zo'n blad dat op glad papier, dus foto's komen goed uit. Je voegt daar iets aan toe. Je maakt daar een mooi product van. En de website ondersteunt dat. Ja. Jo heeft zelf ook altijd nog bij de Meppelenkrant ja, werken. Woonpers, ja, Nieuwsblad. dat is toch wel heel wat oors. Dat is maar zo heel lokaal. Wat vind je ervan? Daarna Noord-Hollands Dagblad. Ik ben begonnen bij kranten. Ja, ik vind het heel opmerkelijk dat glossies die lopen. Hè? Ik zie dat in Utrecht bijvoorbeeld, in het Gooi, in overal. Dat is bijzonder. Het is die combinatie. En glossies. Heb je veel advertenties? Lukt dat? Ja, en abonnementen. Terwijl het een gratis blad is. Ja, dat moest even niet lezen. Hoe werkt dat? Terwijl het een gratis blad is. Nou ja, er zijn toch mensen die zeggen van wij willen dit blad willen we ondersteunen. Ja. Dit is een hele aparte manier van journalistiek die aan het verdwijnen is. Maar wat is er dan apart? Want er heeft een interview met een prostituee. Nou ja, een interview met een fractievoorzitter. Die prostituee, daar... Nou ja, er zit zelfs, maar er zit zelfs nog er zit nog een kortingskaart bij zelfs. Ja, maar het verhaal, het complete verhaal is natuurlijk dat niet alleen die vrouw in beeld komt, maar dat ook de politiek in beeld komt. Het wegkijken van de politiek. Wel zeggen van we moeten daar een oplossing voor vinden, maar de mensenhandel gewoon laten doorgaan. Ja. Ik vind het een hartstikke goed idee. Ook omdat die regionale journalistiek ongelooflijk in de knel is gekomen door alle bezuinigingen in de pers. Dat is overal zo, maar ja, er zit geen verslaggever meer bij een gemeenteraadsvergadering. En dat is heel riskant. En dat is echt heel gevaarlijk aan het worden. Zit je dan nog bij een vergadering? Ik zit altijd nog bij de wijkpanels, dus de stap daarvoor. Ja, de raad vind ik niet zo interessant meer. Ja. Dus zeker in Leeuwarden niet. Het hele systeem is veranderd. Dat je nou tegenwoordig met 3 onderwerpen tegelijk in 3 verschillende zalen moet zitten. Ja, dan moet je als journalist al kiezen. Ja. Heel erg ingewikkeld. Een heleboel mensen worden uitgenodigd. Iedereen babbelt wat. En aan het eind weet je werkelijk niet wat er nou aan de hand is. Maar die plaatselijke verslaggevers, wat jij ook zegt, dat is zo belangrijk. Die zijn zo belangrijk voor de democratie. Ja, en die controle loopt gewoon tussen je vingers weg, hoor. Ja. Dus ik vind al dit soort initiatieven, ook uit democratische oogpunt, ontzettend belangrijk. Dank u wel. Ja. Okay. Even nog in feite, Andries, want Takkenwieke dus te krijgen, vergees. Volgende week donderdag. En waar? Op 100 plaatsen in Leeuwarden. Eén keer in de maand? Eén keer in de maand. Voorlopig 1 keer in de maand. Jee, wat een regelmaat. Ja. Dat doen we al 16 jaar. Hè. Het was een krant, het wordt nu een magazine. En had ik daar nou een abonnement op wil, ja, dan best vrij venijnig kist te scrollen. Hier heb ik in de pen als omroeper. En ik wil toch een abonnement. Wat kost me dat? €25. Oké. Een heel jaar. En dan sparen ze me? Die garantie krijg je niet. Nee, okay. Dat is... Nou, bedankt. We zullen zien hoe het verder is. Ja, we zullen even verder. Want dagelijks meer over de bon van Pauline Broekema, mooi Friesland. Ze versteert Fries, dus er is een goede bon. Nou even naar die centrale aswet waar Krekkeloer hebben. Daar hebben we een heel soort protesten geweest. Maar de dik tussen Dokkum en Nijgen, die komt er. In die 2006 met die kleerwijzen en de contouren worden heel iets duidelijker. En wij rieden deze week bij de Route Del. De centrale as wordt duidelijker zichtbaar in de wouden. Ze leidt er bij Burgermal een stuk te wachten op de eerste auto's. Op orenplakken moeten ze nog beginnen. Deze week ried ik van Dokkum naar Nijgen om te zien hoe de dik er nou bij leidt. Ik praat met mensen om te jaren wat ze ervan vinden. Dus zo krijg je 100 liter of... Nou, ik zo krijg even een eentje rennen. Ik heb een beetje les van de rij. Ik denk een beetje bewegen. Ja. Les van je de centrale as erin? Nee, ik heb 4 boeken niet in. Want ik dacht dat ik hier in de web ben. Dan had ik verjoerd al heel wat dingen. Ja. Maar mijn zeer erg. Ja. Oh, dan gaat de post nog. Als ik je helpen dan? Dat wil heel graag. Bij de Valommer in de centrale as dwars door een natuurgebied dat onderdeel is van de ecologische haatstructuur. Dat bad mij een viaduct en een verhegen dik. Liek naast die dik is het zwagbedrijf van Vrouwke en Dirk van der Staal. Ze vangen mensen op die het net mij komen kennen in uw maatschappij. Zie je van je cliënten die maken dit houtwerk? Ja, hier van het meisje. Cliënten broeken we net zo graag.
Je bent hier al 30 hier. Ja. Vanuit hier zul je dus vanuit de pottenbakkerij. Zul je straks de auto's rijden. Dat is wel schande. Dat is de bedoeling, hè? Maar ja, dat is nog niet zo. Het is natuurlijk mooier om door de landerijen te zien. Ja, als naar rijdende auto's. Ja. Maar had het dan eigenlijk gevolgen van jouw bedrijfsviering? Dat moeten we nog even afwachten. We hebben natuurlijk wel mensen die een autisme spectrumstoornis hebben. En die vinden, ja, die zullen er nog wat zien hoor. Die maken zich wel een beetje zwaar, want dan ben je natuurlijk voor de rest kaal. Had ik al invloed op het beste, denk je, zo'n centrale as? Ik denk net dat hij er volle les van had. Die dan eten en drinken maar krijgen. En een dag. In februari hebben we je graven liggen, we gaan loon erbij gekocht. En dat krijg je natuurlijk nooit weer vergoeden. Het zit nou verkeerd met de centrale as in Jonkenhoes. En om weer zo'n soort plakje te krijgen, dan zul je toch weer investeren moeten. Dus ik denk dat ik net z'n volle keus daarin heb. Ja, nou, daar komt hij dus. Nou, we zullen het hebben over het Boshuis, Pauline Broekema. Joen een lezing. Over onder andere dit boek, een familiekroniek, maar vooral ook over geschiedenis en hoe je jongeren en oorhuids kennen. Ik weet toch misschien wel aardig om even zien te laten, waar kennen we die vrouw en vooral die stem, waar kennen we die van? Hallo! Hallo! Wir sind endlich mal am besten. Ik ga het niet vast. De meeste Oost-Duitsers die vannacht de grens over zijn gekomen lopen nu hier op de Kurfürstendamm. Je had ze er zo uit, ze lopen te stralen. Het ijs wordt door een specialist de maat genomen. Nou, dat is hem. Gaan we hier proberen. Zie, dan ga ik er in één keer door. De hele dag op het ijs. Het is een begin, 7, 8 centimeter. Nog geen dikte voor een toerrit. Zo enorm was de kracht van de wind gisteravond in Zuidoost-Friesland. Over deze camping in Lippenhuizen tussen Drachten en Heerenveen trok die wind. Een boom ging om en viel op een camper waar een 7-jarig meisje lag te slapen. Zij overleed. Ja, dat is dan heftig. Nijs, Bin, Boetenloon, Friesland hek. Dat een vakka voor om naar Friesland te gaan of is dat toeval? Wel naar het noorden. Dat vind ik wel heel plezierig. Ja, als Groningse. Ik ben Noorderling. En ik ben eigenlijk ook een beetje Friesin. Want hier zit eigenlijk niet Pauline Broekema, maar Teetske Broekema. Teetske? Ja. En wat... Dat is van mijn ja, Teetske. Ja, Joop van Zijl die wist dat ik Teetske heette. En die noemde mij altijd Teet. Komt van mijn grootmoeder. Dat was ook een Teetske uit Kollem. Geboren in Kollem. De familie Dantuma. Maar ja, een meisje in de jaren 50, Teetske in Groningen noemen, dat zit een beetje ingewikkeld. Dus mijn ouders hebben toch gekozen voor Pauline. Ja. Nou, en je ziet je nou om vooral hoe dit boek te vertellen. En dit hoe is mijn moeder trouwens. Dit is een schilderij. Ja, het is een schilderij van mijn moeder. Nou, hij zit op de achtergrond, die mensen kennen het zien. Geschilderd door hun overbuurvrouw Annie Borst-Pauwels in Bilthoven. Dit schilderij en het archief van mijn grootvader is het enige dat toen het Boshuis in november 1944 werd leeggehaald, is gespaard gebleven. November 1944 is eigenlijk een hele merkwaardige week voor mij. Want aanstaande donderdag is 70 jaar geleden dat mijn oom, haar lievelingsbroer, werd gefusilleerd in Veenendaal. En toen werd het huis leeggehaald. En toen werd het leven nooit meer zoals het geweest was in heel veel families. Bij mijn grootouders in het Boshuis in Bilthoven was altijd een césuur. Die oorlog liep als een césuur door het leven. Er was voor en na de oorlog. En voor de oorlog was het goed en na de oorlog werd het nooit heel meer herkenbaar, zoals het dat lees je een heel soort. In vooral die familiekronieken, die ik toevallig een soort lezen heb. En het verhaal is ook mooi. Hè? Je krijgt een koffer, maar van alles erin. En dan kun je pas om beginnen aan het boek. Mijn moeder kreeg Alzheimer. En toen had ik die
koffer al. Maar de gedachte dat ik dat die koffer zou ontleden, dat familiearchief zou ontleden en geen vragen kon stellen aan mijn moeder, of tenminste het antwoord niet zou krijgen, dat was zo onverdraaglijk dat ik later ben begonnen, toen zij was overleden. En toen kwam er, ik wilde weten wie mijn moeder was. Ik wilde mijn moeder terug hebben, hè, die Alzheimer, die rotziekte had er weggenomen. Ik wilde weten wie mijn grootvader was. En toen kwam er ineens een hele leuke overgrootvader tevoorschijn. Een tabaksplanter uit Delhi, Sumatra. Ik wist vrij veel van Indië, maar heel weinig over die periode. Hij was tabaksplanter 1873 naar Sumatra gegaan. Die hele donkere periode van het kolonialisme. Coolies die uit China werden gehaald. Die daar als slaven werden behandeld. Daar ben ik ingedoken. Dat is het eerste deel van het boek. Oké, je wil ik een stukje van lezen? Ja, want mij bleek dat er in Delhi ook... Ja, er zaten mensen uit alle delen van Europa, verarmde landadel uit Rusland, van alles en nog wat. Maar er zaten ook uit alle delen van Nederland zaten er planters. En ik kwam Friese planters tegen. En die heb ik erin verwerkt. Vedema was uit de buurt van Harlingen, van een flinke boerderij, maar had de tabakslanden verkozen boven het fokvee. Hij vergelijkt alles in Delhi met het Friese land, lachte Frans Jan. Dat is mijn overgrootvader. Maak je samen met hem een rit over de hobbelige plantweg, dan denkt hij dat hij over een dijkweg rijdt. En als je met hem nieuwe percelen uitzet in een pas ontgonnen stuk bos, houdt hij een lofzang op die verse aarde. Ja, mooi. Ja. Vond ik ook zo. Ik heb geput uit. Er was weinig literatuur te vinden uit die periode. Dat is natuurlijk het beroemde boek van Breeman. Die vertelt over hoe de situatie was van de coolies. Maar ik heb geput uit veel plantersliteratuur van de jaren daarna. En er zat ook een Friese schrijver bij. Nikla Haisma, mij onbekend. En die schrijft over Sumatra en over Delhi. Ja. En dat heb ik daar ook in verwerkt. In de jaren 30 zat hij in Sumatra. Ook zo'n man waarvan ik denk, daar wil ik nog eens iets mee. Ja, nou, er is een heel soort te vertellen. Ja, jou herkennen dit denk ik wel. Ja, enorm. Delhi, natuurlijk, wij hebben mijn ouders gezeten. Ja. Rubber, heb je ook, hè? De sleutelroman. Ja. Ruige tijd. Ja. Maar ook die koffer. Ja. Want ik zat me trouwens af te vragen... ik heb ook zo'n koffer gevonden. Ik had al veel materiaal van mijn ouders, maar eigenlijk de periode zo 1940, 1960 was een groot gat. Ja. En ik was aan het schrijven en ik had echt opeens het idee, nou, er was een oud zoldertje waar ik zat, laten we eens even die zolder opruimen. Ja. En ik ruim die zolder op en verdraaid. Een koffer met precies dat materiaal. Dat was echt heel gek. Ja, wat ik nodig had. En ik wist opeens weer, oh ja, dat had in het bureau gezeten. Mijn moeder was overleden, alles snel in een koffer gegooid. Ja. Maar ook, dat maakte... Het was alsof ik erheen gestuurd werd bijna. Ja. Maar ik had ook een vraag aan jou. Had jij dit boek wel kunnen schrijven toen je moeder nog leefde? Nee. Want ik had het bij mijn ouders tenminste. Nee. Ik had het toen niet kunnen schrijven. Nee, ik ook niet. Ik heb nu wel dat ik denk, ach, mama... Wat is er veel gebeurd? Het is veel erger geweest dan ik wist. Ja, ja. In de Tweede Wereldoorlog in 1944, zij is degene geweest die het doodsbericht van haar broer aan haar oma heeft gebracht. Ja. Ik heb ontdekt dat haar broer gemarteld is. Ik weet niet eens of zij dat wist. Ja. Maar ik denk het niet. Ik denk niet dat ik het had kunnen schrijven. Nee. Ook niet als mijn vader nog leefde. Mijn vader had dit fantastisch gevonden. Ja. Tot het eind van zijn leven hield hij van deze mooie vrouw en die had naast hem gelegen. Maar nee. Ik denk dat mijn ouders hadden het ook mooi gevonden met die eeuw. Maar nee, je moet afstand hebben. Ja, je moet minstens 10, 20 jaar afstand hebben. En dan kun je ook beter reconstrueren. Dan kun je ze beter een gezicht geven. Ik vind het een prachtig verhaal. Ik wil toch nog even... Ja, het spijt me. Ja, nee. Helemaal prachtig. Maar er ben ik mensen die willen misschien nog naar die lezing. Want die is jong. En de Kim is nog in. 7:30. Ja, we 8 bij is nog deed. Maar wanneer is voor jou nou de jong slagger bij die jonge band? Ik maakte mee op de school van onze kinderen dat de geschiedenislerares zei... ik vind het heel moeilijk om geschiedenis over te brengen. Want als het bijvoorbeeld over de Tweede Wereldoorlog gaat... dan zeggen kinderen, Tweede Wereldoorlog. En ik probeer in het middenstuk van dit boek... die Tweede Wereldoorlog wel tastbaar te maken. Dus door bijvoorbeeld... ik weet dat het NIOD daar ook erg mee bezig is. De andere kant, hoe waren die verzetstrijders? De helden die geen helden waren... en de niet-helden die wel helden waren. Hoe rook een kneedbom? Ja. Wat was het geluid van een parachute bij een dropping? Zo,
Nou, ik zou het krek al. Het zal genot wezen om de jong bij te zetten. Tegen dank al voor je verhaal, succes. De lezing, jouw lezing zit graad vol. Skingen, daar moet je het team in de dag hebben. Wel even uitbellen. Bij jou kunnen nog wel een paar mensen. De bij is nou deed dus Iliauwet. Ja, dit is Biens. Morgen zit Aafke Venema hier. Zij zit op een grote sammelbeurs en zet alles sammelen van Edith Piaf. Dat is morgen. Van nou een hele mooie jong verder.